naam is Odin Wijnhoven. Ik ben 36 jaar oud. Getrouwd met Rachel Ruiters. Ik heb een kindje van 8 jaar, Olivier Wijnhoven. En ook nog een hond, een klein biesje, Rottweiler, Bakewitter. Geboren op 11 november. Dat is helemaal in stijl. Zit. Poet. Ander poet. Pluto. Goed zo. En wachten. En in het dagelijks leven ben ik freelance werkzaam als redacteur, verslaggever, journalist bij LN, de regionale omroep. En werk je dan alleen in Maastricht? Nee, dat LN, Limburg, hè, dus dat is van IJzer tot aan de Mokerij. Elspeth met gepeerd toe, zich aan het spelen op stap. Trek me nu mijn jasje aan en loop naar de top. Elspeth met gepeerd toe, snoeg geen lammenteer. Je hebt vast en zeker ook een heleboel hobby's. Ik heb wel een aantal jaar. Ik ben wel druk in mijn vrije tijd. Wat ik de komende weken gaat minder heb. Ik zet me onder meer in voor voetbalclub NVV. Daar ben ik bestuurslid in de vereniging NVV. Dus een vereniging en een BVO-bestuur. Dat wil eigenlijk zeggen, ik behartig de belangen van supporters. En ze noemen dat de ziel van de club. Veer controleren, het bestuur, op hun dagelijkse werkzaamheden, zeg maar. En dan even sportigeren. Ik hou geren van reizen, en dan heb je eten, een glaasje drinken. En ik ben ook nog lid van Zaterharmonie Vreugde Nuchter. En daar trommel ik af en toe geschet. Elspeth met gepeerd toe, zich aan het spelen op stap. Trek me nu mijn jasje aan en loop naar de top. Elspeth met gepeerd toe, snoeg geen lammenteer. Die ga me geen drinken, want dat Hooglustigheid. We zijn nu op weg naar het eerste bezoekje van vandaag. En we hebben het niet in de epistel geschreven, omdat we het als verrassing wilden laten zien. Ik ben jij benieuwd. Vertel, wie is het? Ja, ik vind het eigenlijk een verrassing. Ik wil het eigenlijk niet zeggen. Die muzikaal zit je. Ja, dat is altijd een lastige vraag, want ik heb vanaf mijn 14e donderdag aan muziek. Vroeger in bandjes gezeten, ontzettende herrie gemaakt. Ontzettend leven. Mijn mam zegt altijd van, het was fantastisch om mee te maken, maar het klonk niet echt muzikaal. Ik heb ooit een gitaar gekocht. Het boek leren gitaar spelen bleef nog steeds op bladzijde 1 steken. Dus Mia's Plinky Plonky kumpel van de gitaar naar Nederhoed. Ja, trommelen wat ik zeg. Vroeger lid geweest van Fanfare Sint-Josep. Daar heb ik toch een jaar of 8 bij metgelopen en toch nog wel redelijk verdienstelijk getrommeld. Ja, en super. Dat heb ik gewoon nog gedaan. Elspeth met gepeerd toe, snoeg geen lammenteer. Die ga me geen drinken, want dat ik toch zo geen. Hooglustigheid voorzien. Hopelijk. Maar als jij de omgeving een beetje ziet, dan weet ik hoeveel het over om. Ja. Dank je. Oplet op de plaats. Zien een hoer en hooglustigheid. Buongiorno. Is dat kloppen om te bel, denk je niet? Ah ja, kom maar binnen. Signori. Goeie dag. Signori. Zal meneer vertellen hoe ik nog Dat weten de leumachine niet, maar ja, dit zijn dus de dieren van Super. Super is ook nooit gestopt. Super treedt alleen niet meer op. Daar zien we. Lekker dicht. De bar van de studio. Zo, dus ja, zet ik lekker erin. Hooglustigheid. Bekend terrein voor u. Ja, ik weet niet waar. Wij hebben wel eens Dexter rondgelopen, ja. Ja, zullen we maar beginnen met een tasje koffie? Of, Ja, de 11 is in de, en die 11 is in de klok. Dat is koffie. Koffie? Koffie! Maar normaal drinkt je natuurlijk niet doen een blik, hè? Nee, dat lijkt altijd met een vleesje. Ah, het zal wat lopen tegen het gift heen.
Maar ik moet zeggen, ik heb het gisteravond begin niet zo heel erg laat gemaakt. Ik redelijk op 10 uur gegaan en ja, ik moet ook doseren. Hè. Dus, maar de mannen ook, dus ik moet ze nog een ganse seizoen mitslepen. Dus. We doen het ook met onrustig aan. Hè. Let op met een kop. Met een muts. Zo, hupstee, schoen opgeknapt. Alle pupjes verzamelen. Ik heb ook al heel bekend tot ik in het verleden wel eens gekeken heb, dus... Ja, maar ik denk, we zijn allemaal een beetje benieuwd of je dat nog steeds kent. Laat huren moest de gruusam is! Hou op die kist! Ja, dat is Is dat er nog steeds dat er nog steeds We zijn met de stum, wie gaat er die sporen? Doseren hebben ze me al gezegd. Doseren hooglustigheid, want ja, en ook een algemeen enthousiasme. Ja, dat komt goed, maar ik ga proberen met de komende, nou laten we zeggen, week een beetje rustig rond doen, toch dan maar een week. Ik ga heller kijken, maar met vastelavond denk ik met echte gekeeksvrij. Hooglustigheid, wie heb je hier zelf vroeger vastelavond gevierd? Ja, vroeger natuurlijk met papa en mam. Later leeft hij het met vrienden. En ja, nog later ook met mijn broers voornamelijk. Ja, mijn twee broers zijn nog echte vastelavondsvierders. En daar met de gekke slaag de stad in. Ja, en later met nog mijn echte vriend met Super. En de laatste jaar, dus binnen de zaten helemaal niet vroeg nuchter. Odin is een geweldige stadsprins, omdat er het van alle kanten in zijn genen heeft metgekregen. En als mam, zou ik zeggen, ben ik er hendig gruts op. En de stad Maastricht mag blij met hem zien. Mijn mam heette Gezag, tot wie een jaar of 8 was, toch samen met haar op de Meersbal bij Prins uitroepen. Tot ik toen al tegen haar zag van, mama, dat hoop ik later ook eens een keer met te maken. Dus ja, goed, als dat het verlangen is, dan is het vanaf mijn 8e jaar. En ja, ik heb het de laatste jaren van zoekwoord bij metgemaakt, tot wel iedere keer denk van, dat zou toch ziek zijn, hè. Uspekjes die zien veerdig, de prins is al bekend. Leugelaars stonden in douche, de cent die zien Wat was uw reactie wie je hoort dat je stadsprins zou worden? Ja, dat is een verhaal dat... ja, dat is een anekdote op zich, want ik had er totaal, maar nog totaal geen rekening met gehouden. Ik zat, wordt 10 december. We hadden de verjaardag gehad van mijn schoenpa. Ik heb mijn charmantste trainingsbroek, wat nog lag van het sporten van de avond van tevoren, aangedaan. Dus met drijven die witte strepen zo erop. T-shirtje aan. En ik zet nog even de televisie aan, verpak nog te drinken erbij. Champions League staat op en ik kreeg telefoon. Goedenavond. Goedenavond. Gerub is genomineerd voor de voedselbankactie van L1. We zaten in een periode toch voor voedsel aan het inzamelen waren voor de voedselbank. Ik zeg, ja, dat klopt. Ja, we hebben het erover gehad en weer nummer de uitdaging van u gaan. En ja, ik heb al een eerste dusje heb ik al begin gespaard. Mag ik dat komen afleveren? Ik zeg, ja, fantastisch. Tuurlijk mag ik dat. Ja, ik ben in de buurt. Binnen de minuut ging de deur bellen. En ik zag aan de ogen van Rachel, die had het in de gaten. En ik loop naar de deur toe, ik dan open. En ik zie inderdaad iemand met een dusje de trap opkomen. En ik zeg, oh, fantastisch, leuk, chic tot gemiddeld. En dan zet het dusje neer en ja, ik zag al een aantal dingen erin staan, hoe de datum al een aantal jaar geleden verstreken was. Maar gewoon fatsoenlijke mens als ik ben. Ik zeg, fantastisch, ik denk dat dan ik morgen wel even moet sorteren en dat komt goed. En ja, ik ben ook nog lid van een ander vastelavondsclubje, een cafévereniging. En daar hadden we de avond van tevoren een kanselerijraadvergadering van gehad. En ik begin daar rond te vertellen over wie gezellig dat er was, wie chic dat er was. En 10 december was ik de dag tot Onderhoes bekend maakte, tot er ging stoppen als burgervaaier. En op een gegeven moment zit de voorzitter van dat groepje zegt van, Odin, nu stop eens met alles vertellen. Weet zich niet wat er vrij zijn. Ik zeg, ja, fantastisch, die voedselbankactie. Nee, zoals u weet, we hebben weer ook een vastelavondsclubje. En we zoeken ieder jaar iemand wat ons voorbeeld gewoon in dat seizoen. En dan denk ik, ja, moet ik nu echt een aantal namen gaan opnemen van weet dat ze kinderen gaan benaderen? Ik ga ze meer advies vragen. Het drong echt niet op mij door en toen, Odin, wil Stieg stadsprins van Maastricht worden. Ja. En toen was het echt ongeloof. Het is echt zo. En ja, dan zegt ze ja, de loers nog even naar een vrouw. Of zie dat ook wel allemaal gehoord van wat. Dat heel veel natuurlijk van tevoren altijd al een keer gezegd van, als hij uit zou komen, zou ze het dan ook leuk vinden. En gelukkig zag ze ja gelijk ja. En dan verandert het vanaf dat moment. Is een umschakelmoment en dan zeggen ze ook, Geer, uw gebouw bleef hooglustigheid. Dan ben je in één keer voor hun al prins.
Volgens mij is Oden een geweldige stadsprins, omdat er is jong, enthousiast, heeft een goede stem natuurlijk, ook voor op de bühne. Er kent heel veel lui in Maastricht en tegenwoordig ook buiten de stadsgrenzen. Mag ik die aankondigen? Ze zien hoe genoeg lustigheid. Hoi. Hoe genoeg lustigheid. Gelijk iedereen van de Werkhof. Hè? Hoi. De eerste. Ik moet er even langskomen. Ja, dat, gefeliciteerd. Dank je. Kan ik eens een prins kussen? Niets gedaan? Nee. Ah, leuk. Ja, grappig. Lustigheid. Oden de eerste. Dag. Proficiat man. Ja, Dank je. nogmaals. Ja, voor ons al een heel even kort even via de app gesproken al. Hè. Dus, Hoe genoeg rustigheid. Ja. Dat is toch even aanpassen. Ons even Maak ik verwegen, u verzoeken om daar te gaan staan, aan de overkant. Een minuutje gewoon voor even in de uitzending. Ja. En ik zal je even aankondigen, zo je dat hoort. Goed. Zal maar helemaal goed komen. 7 minuten over 1. Je bent bij L1 natuurlijk met een kleine verrassing. Ik had het al aangekondigd. Wacht, ik help je even een beetje op weg. De spekjes die zien veerdig, de prins is al bekend. Dan denk je carnavalsmuziek bij L1 natuurlijk, dat past. En dit is het liedje van Maastricht. Want ik heb hier in de studio niemand minder dan Zienen Hoegehoeglustigheid. Prins Oden de Eerste. En ik krijg graag applaus van wie? Ah, fantastisch hier. Moet ik hem nog even laten gaan? Ik kan ze even inzetten. Dit is met Ieder met. Clara, die beet en veel goed weer. Wie brengt nog een beurs naar Clara? Zo'n stukje heet hij toch zo geer. Volgens mij moest ik ook een beetje de stem nog sparen, hè? Ja, zo heb ik gezegd van een beetje te doseren, ja. Want ik heb dan natuurlijk zondag ook al een beetje wie goed geroepen wordt keihard aangezet. En dat, dat gaat vreten. Ik heb u maandag even gesproken. Ja. Maar er is natuurlijk al heel veel gebeurd. Wie gaat het? Ja, er zit niet in een 8-baan, maar in een 11-baan. Dat, de beurs overal metgesleept en zoveel fantastische reacties van lui. Dat begon eigenlijk zondagavond na het uitroepen. Al bij mij thuis, wie familie, vrienden, kennissen, buurtgenoten spontaan langskomen om het te vieren. Is er nog tijd voor de dagelijkse zaken? De hondenlaten bijvoorbeeld? Ja, het moet, hè. Ik bedoel, het bisje kees niet voor tot die prins weer. En daarneven, ik heb gewoon een vrouw toezitten wat smeuïs naar werk gaat. En ik stond even vroeg met haar op om braaf de broodjes te smeren. Dus dat dan gewoon nog. Ja, dus voor iedereen die op de hoogte wil blijven van wat de stadsprins van Maastricht, Prins Oden de Eerste, allemaal dat de komende dag. Kijk dan even op Facebook, op de pagina van de stadsprins. Daar kun je het allemaal volgen. En als er tijd heet en zijn vrouw de deur uit en hij heeft tijd voor even gaat op Facebook te zetten, dan zou het zo kunnen dat ze ook nog een reactie gaan krijgen. Oden, we zien een hoegehoeg lustigheid. Ja, je moet er nog even wenen. Het is raar, we kennen zo nog redelijk kort. Hè? Ja, dus, precies, daarom. Nee, maar het is zien een hoegehoeg lustigheid. Bedankt dat je was vandaag. En vanavond weer de tegengedaan. Goeiedag te door. Dank je wel, Sjoerd. Top. Leuk man, is dat zoals je dat dekje gedaan hebt? Ja, het is speciaal voor de camera. Ik vind Oden een geweldige prins, omdat ik zeker weet dat hij het vastelavondsvierend volk van Maastricht die 3 dagen voor zal gaan, precies op dezelfde manier als dat er voor mij een vriend is, al jarenlang. En dat is geweldig. Ik ga er tegenaan. Maastricht, laat huren moest je kruisenbis. Lang leven Maastricht en lang leven de Maastrichter vastelavond. Wie kan Maastricht laten huren en zien hoe het goed is? Toch gewoon ontzettend te genieten en enthousiast te reageren op dingen. Ik bedoel, dat is ook misschien het enthousiasme wat ik zelf, dat komt vanuit mijn 10 en dat gaat van alleen. En ik hoop dat jullie dat ook gewoon hebben. Maak er een fietsje van, genieten van. Kom naar de stad toe, kom naar het inzeten toe, loer naar de overdracht van de macht. En kom naar het Prinselijk Paleis op de zondag van vastelavond bijvoorbeeld, want dat zit ook het prachtigste gebeuren. Dat is, dat zien pereltjes, daar moesten we van genieten.
Nou ja, ik vind ook Oudenwijnhoven een geweldige stadsprins. Er is jong, er is energiek en hij geeft de boost aan de Maastrichter Vastelavond. En ik hoor er tegenover wat zo'n chique traditie wie de Maastrichter Vastelavond die houden verenigeren en geven we door aan alles de generatie na ons. Wie wil zelfs het Vastelavondsvirus overdragen op de jeugd? Nou, ik denk dat het heel vernomen is tot het groot wordt uitgelegd van ja, boestijd Vastelavond eigenlijk voor en wie kind het vieren en zorg er ook voor van tot, ja, bedoel, dat heb ik het laatste jaar gezien. Ik zou het zo chic vinden als met name ook de middelbare jeugd origineel pestjes zou verzinnen, want dat stem ik gewoon nog wel eens tegen. Dus je denkt van, het is een vies kan, het is geen mekelijk af en toe, maar vooral ook, ja, doe ook boesten zelf zin in, maar hou het gewoon ook inderdaad leuk en netjes en geniet met in. Met en genieten. Of ze nu inderdaad 100% Maastricht is, of import Maastricht neer, zoals je dat soms wel eens een beetje denigrerend zeggen. Vier het samen en praat er ook samen over. En maak plezier met hen. En ga niet tegen hen zeggen van, ik weet wie het moet of ik bepaal wie het moet. Laat iedereen zijn wier erin. Ik vind Oudenwijnhoven een goede stadsprins 2015, omdat hij mij heet onderscheiden van mijn muzikale carrière met een schoen medaille en er is op een goede manier loco. Hoeveel invloed heb je eigenlijk als stadsprins op het programma of op degene die een medaille krijgt? Nou, ik kan tot nu toe wel zeggen dat dat aardig goed is. Ik mag redelijk goed zelf bepalen wie of wat. Een van de dingen waar bijvoorbeeld ik wist tot een vriend van mij in een bepaalde café in Maastricht was, boeg nog heel even naartoe wou gaan, toch even aardig met hem, dat wou vieren tot ik prins ben geworden. Dus toen hebben we ervoor gezorgd tot de prinselijke voituur een platte band heeft gekregen. En die hebben we dan moeten verwisselen, dus we zijn even naar binnen gegaan om in de tussentijd de band te kunnen verwisselen. Ja, en dan de kostvragen en het drinken, toevallig. Komen er nog meer van dat soort momenten? Ik ben er bang voor. Ja. Nu moet ik hier Mag ik... Daar is die heel goed in. Dames en heren, de grote landtrein. We zien een hoegelastigheid. Stadsprins Ouden de Eerste. Hey, kom op man, je kunt het hè. Ze hebben niet zelf Ik wil geen woord geven aan onze hoge lustigheid. Prins Ouden de Eerste. Ja, allereerst, ik moest hier buiten heel even wachten om naar binnen te komen. En ik wist dat hier fantastisch feesten zijn. En ik keek rondheen toen ik hier naar binnen kwam. En ik zag prachtige dames en goed geklede heren. Als dit geen goed carnaval gaat worden, dan weet ik het ook niet meer. 1 op de 5 Maastrichtenaren, en ik zeg bewust Maastrichtenaren, want dat zijn jullie, zijn student. Dan stap ik toch op even op zijn Maastrichts, want ik wil het eerlijk zeggen, en het geldt voor iedere student, en dat is het wat je ook maakt rappelleren. Studenten van Maastricht, laat huren Boester Crusomis, lang leven Maastricht, en lang leven de Maastrichter Vastelavond. Hiep, hiep, hiep. Gastvrij en is inderdaad heel erg voor de studenten. En je ziet ook in de zaal dat hij alle studenten meekrijgt. Dus hij is gewoon een hele enthousiaste stadsprins. Ik vind dat Ouden een echte goede prins van Vastelavond 2015 is. Omdat er echt Vastelavondsvierder is in hart en nieren. En daarneven oprecht Vastelavond wel vieren en wel beleven met iedere Maastrichtenaar. Van oud tot jong, van klein tot groot, noem maar op. Wie bekemmert zich eigenlijk de komende weken om de prinses? Dat is ook prachtig geregeld. Dat is een adjudant voor. En natuurlijk hebben we vooral een fantastische hond die ervoor zorgt dat de adjudanten dat ook op een goede manier gaan doen. Van de statie tot hij aan de Merit zag ik ongeveer duizenden lachende gezichten van lui die allemaal zin hebben in een onvervalste Maastrichter Vastelavond. Dat maakt me gruus.
En Stadsprins van Groene Streek geeft mij dat energie. Niet voor 10, maar voor minimaal 11. Want vastelavond, dat is het voornaamste ondernemen. En dat geeft dus alles vrij. Hoe haal je hier eigenlijk de energie vandaan? Dat gaat van alleen. Dat gaat echt van alleen. Ik heb me dat in de prenatale fase waar ik misschien een beetje rustig, bedeesd en de hupse gaat van, ik ga niet als de masker afgaat stuiter op de bühne. Dat dacht ik niet. Ik dacht gewoon netjes tot iedereen me goed kan zien. En dan gaat het af, ja, dan komt de energie vrij en die ontlaaiing vrij en die weken voorbereiding komen dan vrij. En dan is het toch niet knie te springen en dan ga je door die stad in en dan gaat die set op de log en dan ben je dan zwieren en ontzweeën. En dan, ja, je spierpijn gaat erom zo achteraan, maar dat gaat van alleen. Ik pak hem wel even kort aan, want dan zit er dadelijk weer bovenop te schrijven. Een hart. Kom, hier zo. Bedankt voor de kaart. Ja, dat is goed. De reacties van de lui om me heen, die zijn geweldig natuurlijk. Ja, daar kan ze alleen maar op hopen tot ze zo'n geweldige reacties krijgt. Ik moet ook zeggen, vanaf zondagmiddag na de uitroep bedoel ik hem hele hoop op de gaaf. Maar lui pikken dat automatisch op en ik ben zo ontzettend dankbaar voor zowel mijn vriend als familie. Wat hij dag in dag uit mij aan het helpen is. Het afwasmachine ging kapot. Komen dan gelijk lui wat het afwasmachine komen vervangen vanuit familie en vriend. Ik heb nergens over na te denken. Alles wordt geregeld. Ja, en dan weet ze tot ze inderdaad tot ze gaat losmaken, ook bij familie en bij vriend. Schatje, mag ik die foto? Heb je een foto van mij? Schatje, mag ik die foto? Een foto met die schoon gezicht. En dan met iedereen op de foto. Ja, leuk hè. Ja, dat vind ik fantastisch. Dat is, ik heb nu al een beetje pijn in de wenkjes van het lachen, want dat gaat ook van alleen. Maar dat is echt fantastisch om mee te maken. Hoeveel zou het Geer nu in de worst naar Clara brengen? Ja, nou goed, eigenlijk is het niet nodig, want er zien genoeg Maastrichtenaren wat dat gaan doen. En dat heeft afgelopen zondag met het uitroepen al gebleken. Prachtig zonnetje, dag daarna is het gaat minder weer iets, zelfs even niet. Ja, dat is natuurlijk voor de fantastische weergis naar worst naar Clara brengen. En als het goed weer is, kan de vastelavond niet meer kapot? En al regent het, sneeuwt het of is het koud, vervinden we daar wel een oplossing voor. En Clara, die gaat zelf bepalen wat voor weer het wordt. En wie dan ook, het regent altijd confetti als het regent. Hè. Hoe glas gaat het voor ons? Ja, alles is. Hoi hoi.